De mulder en altijd die meulen. Op malen. Normaal gesproken hebben de mulder een meulen, ja. Ja. En de elfenbelf natuurlijk, ja. Hé, waar gaat je hier? Waar gaat je naartoe? Ik ga nu, hè. Maar je hebt op de meulen opgezet net. Nee. Ik heb er wel mee te maken. Ik heb met de mulder te maken, een beetje. De mul, vertel. De meulen hebben een mulder. Kriegen elk jaar een nieuwe mulder natuurlijk. Oh, wacht eens even. Kijk, en daar heb ik natuurlijk een We hebben foto van gemaakt. nee, we hebben een keer de mulder gehad, een jaar of 2, 3 geleden. Die woonde toen aan de andere kant van de weg, zo'n jonge jong. En die was toen mulder. Ja, dat klopt, ja. Het zal van Tegels geweest. En wordt de mulder nou, die wordt op de 11e van de 11e altijd Dat werd goed. ook ja. Dus het is nu nog niet bekend. Dat gebeurt Nee, of zo. vanavond, ja. Bepaalde kringen weten dat, maar veel weten het niet. Ja. Voor de graaf, dat heb ik klein veel. Wat tel ik? Oh, maar je huurt ook bij... Nee, ik heb er zeer niks mee te maken omdat ik foto's maak, officieel foto's van de prensen, van de mulder en dat soort toestanden. Oké. Snap je? Oh, en ik heb er helemaal niks mee te maken. Nee? Ik kom je alleen kaboot kopen. Dat vind ik, mag je kind hem toevallig, Ja, dus je dacht van, wel. even een preutje maken. We gaan geen reclame maken Nee, ik zeg voor dat de ik- slechter. Nee, ja. Maar is het een goede kaboot? Ja? Dat is lekker. En de kaboot is echt, dit is echt kaboot weer, hè? Daarom. Dat het kaart na zuurig is boet, hè? En dan, Ja, ik vind het wel lekker. ja, heb je het liefste goederbakken? Goed bakken. Ja. Goederbakken? Ja. Een appelkul erbij in de pan. Dat even kennen wel. Wat zeggen ze hier? Kroet? Schrop? Krutje. Krutje op de boterham. Ja. En dan kaboot, appeltje. Ja, vanavond die vreugde er al op. De kind moet land van Kroetee, hè? Ik kom uit Beersel, dus ik kom hier vanuit Beersel. Oh, als ze ik ben ergens ook in de verstand van wereld, groet dus- hebben. hè? We hebben de krutjesfabriek bij ons liggen, hè? De krutjesfabriek. Eén of 2 sneetjes? Twee. 2. Ja. Dus als het eenmaal goed belag is, dan kunt er nog eens een snee. Zeker. Ja. Is dat herkenbaar voor ook? Ja, je zit ook hier aan de kaboot. Ja, het is dus dat het voor de lien niet zo aan te bevelen Oh, is, dat maar krutje is voor de kaboot houden. Maar ik kom hier de kaboot halen en Joost, ik kom bij ons krutje halen. Dus ja, zo is het ook Beersel kwamen Of weer. je ziet zelf van de krutjesfabriek. Nee, Of maar gewoon nee, ik ben van Beersel, man. Ja, ja. Je moet een beetje promoten, hè? Ja. Ja. En ik heb ook Bezelse roots, dat is natuurlijk wel. Heb je niet gezien, begin. Ging natuurlijk toch een draak aan de gevel onder een klein beetje. Echt hoor. Bezels, nee, aan de gevel. Hier Hoor dan. Sorry. Ja, kijk. Ja. De kamer langs lopen. Ja. Hier een feutje. Wat zeggen ze ervan hier in Zwamen? Als ze een draak aan de gevel hingt. Oh, dat ken. Ja? Ik heb, aan die kant moet er nog een bij komen, want dan kunnen we de Nepomuk te hangen. De wat? En de Nepomuk. Wat is dat? De heilige Nepomucenus. Zo? Patroonheilige van... Van de krutjesfabriek, hè? Nee, de Nee, dat heeft niks mee te maken. de zwegende. Oh, Die, die is zo'n beetje zo van... Precies. Ah. Dat is ook te vak. En wat beschermt hij? Die beschermt het biechtgeheim, hè. Dat is dus waarom dat ze hem in de tijd hebben gemarteld hebben door. Die wist van de vrouw van een of andere koning, wist hij wat. En de koning zegt, ik ga me dat vertellen. En de bisschop zag van, nee, dat kan niet, dat is biechtgeheim. Zo, die heeft het nooit verteld en daardoor is hij vermoord. En dat heeft eigenlijk die legende in het leven gehouden. Kijk, hier. Oh man, wat een verhaal. Ja, en het gaat Wist je internationaal. dat? Nou, dit soort concreet Het is gaat Jos. nog verder. Er bestaan nog heel veel plaatsen die Nepomuk heten. Onder andere is er een Nepomuk in Tsjechië. Ja. En in het kader daarvan is er jaren geleden een uitwisselingsprogramma geweest. Hè. Daarom is Zwolle een zusterstad van Nepomuk. Daar heb ik wel eens van gehuurd, van die plaats. Ja. Dus dat... Dus het is ook grotere kans dat hij bij Nepomuk terechtkomt als bij Beersel. Dat lukt weer. Nee, maar er zijn inderdaad heel schoon contacten ontstaan. Ik vind het een enorm boeiend verhaal. Wanneer had zich dat ongeveer afgespeeld dan? Met een bisschop en de koning? Dat volgens mij niet te veel, dat weet ik niet. Oké, maar Ik moest in de kerkhistorie gaan kijken. is ooit wel bekend geworden, want de koning had een bisschop laten vermoorden? Of Ja, is toen ja. terechtgesteld of Ja, wat ja. dan ook, Ja. vanwege het beschermen van dat geheim. Van dat biechtgeheim, Is ooit bekend geworden van wat nou precies het geheim was, wat hij bewaard heeft? Ja, dat had hij gezwegen, dus dat weet ik. Oké, dus dat werd eigenlijk geen mens. Waarschijnlijk niet. Hè. Is dat even dan haaien we ze. Wie is dat? Dat is mijn beste helft. De beste helft. Dag mevrouw.
Die werd nogal vullen, hè? Ja, Ja, dat is heel engig. Ja, dit is iets anders. Hallo. als je een jaar in de winkel op een dorp hebt, dan werd ze niet lopen. Maar is de winkel nog in Nee, bedrijf? sinds 2 jaar heb ik de pensioengerechtigde leeftijd behaald, zoals het mooi heet. Maar aangezien dat ik nog geen afstand kost doen, hol doen. Is dat een verzameling? Nee, ik heb dan 100 jaar fotografie in elkaar. Hè. Wat ik in de loop der jaren gekregen heb en zo allemaal. En mensen hebben me er nog later op toevertrouwd, maar ik wil dat niet aan naar de kringloop brengen. Dan is het weg, dan is het weg voor de historie. Want bij de kringloop zie je tegenwoordig ook veel van, Ja, van die maar dat- oude dat- cameraatjes stonden. Ja, maar dan versnippert het allemaal. Ik wil dat als cultuurgoed bewaard zijn. Dus het gaat dadelijk nog een museum ergens. Zeeland. Een Zeeland. Echt hoor? Ja, ja. Het staat zo lang als linker lijkelijk, ken ik dat gewoon goed. Dus het gaat de provincie verloten. Ja, of veel ze het hebben. Nee, maar even serieus, want krijgt dit een andere bestemming? Of blijft het... We hopen geen van waar, maar daar kunnen we niet op vooruit lopen. Oeh, Maar ja, dan zitten we weer bij het biechtgeheim, hè? Ja. er zit zoveel historie dat Jos nog ons trouwfoto's gemaakt heeft. En dat is toch 24 jaar geleden. Maar dat had een hele speciale meneer van wie dat dan fotografeerde en wie dat dan in het boekwerk uiteindelijk tentoonspreidde. Dat was heel apart. Dus in die tijd dacht ik, hé, die fotograaf moeten we hebben. 24 jaar geleden. 24 jaar geleden. En nog Dat zou langer, ze niet zeggen. Dus die had er toen al een aparte kiek op. Ja, dat was een apart kijken. En jij moet net even iets anders hebben Dat willen dan we toen hebben. Ja, dat hebben we geregeld. 24 jaar geleden. Zo zou je het zeggen, hè? Ja. Nee, even serieus. 24 jaar geleden. Nog altijd samen. Ja, ja. Ja? Met dezelfde vrouw, hè? Ja, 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 ja. Ja. In Bezel. In Bezel. Ja. Dus een draak van een vrouw eigenlijk. Nou, die vrouw is uit Heur. Oh, kijk. Ja, Ik ja. kan dat eigenlijk wel zeggen. Ja, net tactisch hemzelf. Ja, ja, goed gedaan, hè. Hé, maar 24 jaar, de mijlpaal heb je al bereikt. Ja, in mei. In Ja. mei. Ja. Beetje passend gevierd. Zeker. Ja. Ik denk, Jos, alles wat- foto's gemaakt. Nee, Jos heeft foto's gemaakt. Nee, dat hebben we nu niet meer gedaan. Nee, we hebben er wel passend gevierd, daar mogen ze wel vanuit gaan. Ja, vertel. Ja, feestje gaan, ja. Ja, tent in de tuin of... Ergens anders gedaan. Ergens anders in een leuke locatie. Ja, ja. Met, en de vrouw 50 jaar, dus die combinatie. Hoeveel man worden er op het feest? Ik denk, man, 70. Niet zoveel als op de bruiloft toen. Een beetje aan de locatie aangepast. Ja, maar dat nog een fotograaf. Dat was Ja, geen de fotograaf. fotograaf is eigenlijk ook wel gewoon een man of 80, hè? Ja, ja. Als ze weten dat Jos foto's maakt, Kom er dan, meer. ja, Kom ja, er dan, meer. dan hebben we daar goed. Hey, nog wel eens met gevoel van nostalgie door het trouwalbum gebladerd. Jazeker. Ja, Ja? dat pakken we nog wel eens erbij, ja. En dan is het eigenlijk altijd nog, dat ze denken, ja, 24 jaar, het zou nu nog passen. Hè. Ja, we zijn iets aardiger geworden, maar de foto's passen nog steeds. Dus ja, dat was uitstekend. Wat was dan, haalde je even een foto op het netvlies, waar duidelijk de hand van Jos uitbleek? Nou, normaal denk ik foto's gewoon recht, hè. Maar bij Jos waren die altijd geknipt of gekarteld of schuin. Nou, Dat was 24 jaar geleden, denk apart. ik. Ja. Nu is dat In het analoge tijdperk, hè. Tegenwoordig shoppen we dat allemaal, dat is niet zo'n probleem. Maar vroeger was het beter knipwerk allemaal. Nu gaat alles digitaal. En dan moest je die een ei, kost je die een ei in kwijt aan tegenwoordig. Ja, goed. Best wel met de tijd meegegaan, Jos. Ja, we hebben het digitale moeten oppakken. Ik had van de leeftijd dat ze dat nog moest. Vanaf 2003 zijn we volledig op digitaal overgegaan. En ja, goed. En als ze dan toch want dicht verkocht ze ook fotoapparatuur. Ja, ja. In hoeverre heeft die een handel door onder geleden? Dat op een gegeven moment mensen steeds meer foto's gingen maken met hun telefoontjes en zo. Onze handel is, de fotograaf die werd net zo zeldzaam als de klompenmaker. Het is een ambacht wat in de bepaalde tijd huurt. Ja. En met het digitaliseren is natuurlijk wel voor een groot publiek toegankelijk geworden, maar daarmee is het ambacht eigenlijk toch een beetje verloren gegaan. Tel maar nou, hoeveel fotografen zitten er nog? Hoeveel mensen zitten er nog? Nog geen 1 of 2? Wist ze dan eigenlijk ook wel blij dat ze de red herkennen Ik volmaken? gelukkig dat ik van de leeftijd ben dat ik het uit heb kunnen De zien. beste helft knikt. Nee, als ik 10 jaar had moeten doorwerken, dan had ik een vet probleem gehad. Het was staande en dan, ja, dan is dat op. Hè. Maar ik heb de 2 noot kunnen zingen. Dus,
Want het is een schoon vak. Nou, geweest. Maar nu, weer lang is het. Moest er dan bijvoorbeeld in een trouwreportage, hè, moest er altijd wel een bepaalde foto in zitten die voor papa en mam op de schoorsteenmantel was? Een wat traditioneler statieportret? Als ze in zijn vakringen het standje 64 laat vallen, zo, dan weten ze precies wat ze bedoelt. En dat is een foto. Dat was eigenlijk een oudbollige foto. Ja. Die generaties al gemaakt werden, waarvan ik in eerste instantie zag, dat kon ik niet doen. En dan zag ik niet wel een schone album, maar ik mis toch eigenlijk... Die miste die foto dus. Ja. Dus we hebben dat voor noodgedwongen eigenlijk meer voor de nabestelling van de schoonelders. Ze hebben die foto erin gaan zitten. Maar waarom standje 64? Ja, dat hoort zo. Want dat hoort zo. Dat is een ooit werd begrip. de iemand staat... Ja, waarschijnlijk wel, maar dat was dus een begrip binnen de fotografie als de... Rudy, volgens mij hebben we de titel van deze uitzending van Ongerweek hebben we nu... hè? Als het op 64 is, dan... We hebben er juist niet mee geassocieerd willen worden, natuurlijk hè. Maar ik weet namelijk toen, ook een stukje beroepsmatig bij Jos. Dit weer was toen we voor trouwen. Dan gingen we naar Gratum, naar de kasteelke. Ja. Foto, nee, dat is eigenlijk niet goed genoeg. Toen zijn we naar de mensen gegaan en dan zijn we er nog een keer gegaan naar dezelfde locatie om te zeggen van hey, nu ziet het er toch beter uit. Ik wil dat nou een keer opnieuw doen, sommige foto's. Dat zei hij? Ja, hij zag niet van die reportage zit erop, dat is wat, dat is eigenlijk wel goed. Nee, dat Dus wordt er werden vooral afmaken. Dat is maar ja. heb je te doen. En wat En doen dan- ze dan? Wat denkt ze dan? Ja, Emus kwaliteit ging voor alles. Ja. Dan zei hij van, of hij doog van, leg eens nou even. Ja. Met z'n allen, dan gaan we hier zo ergens anders. Maar denkt ze dan als pas getrouwd stel, of stel wat op dat moment nog moet gaan trouwen, niet van, jezus, met z'n allen. Nee. Ja, want, nee? Denk ik niet zo makkelijk. Nee, maar goed, ik vond het wel getuigen van dat ze er passie voor hebben. Ja. Ik kan ze ook zeggen van, dit is perfect weer. Ik had het geluid. Maar eigenlijk moeten we naar Kreuven door. En dan gaan we naar Kreuven door. Aan de tijd werd het eigenlijk kostbaar, dat snap ze wel. Maar goed, we hebben het toch gedaan. Dan was er een strak schema. Straks hier, hè. Ja. Jos, wat ben je eigenlijk aan het verven? De deurpost moest ik binnen. Oh, best je erin geslaagd om ook iets op de deur te krijgen? Ja, het was verder. Ik was net een kijken door de mul. Dat is de rollen was, hè. Ja, ja. Dat moet je kunnen we zeggen. hebben, want die hebben al. Ja, maar dat hoef je niet te hebben. Dat kan je niet veel meer. Hey, en de kroegbaas, wat vindt hij nou van... Ja, dat is heel triest voor ons, want er is dat verhaal apart.